Hallo mijn lieve aardetekens, ik ga voor jullie een weekend shorty doen voor het aankomende weekend. Dus vanaf vandaag tot en met zondag. Het is een algemene reading, dus het hoeft niet voor iedereen te resoneren. Neem gewoon mee wat voor jou resoneert en laat de rest achterwege. Deze reading zal ook een tijdsnotificatie hebben. Dit zal zijn voor de stier, maagd, steenbok. En we gaan beginnen met de stier. Like mijn video, abonneer je op mijn kanaal en druk op die bel, zodat je ook ziet wanneer ik een volgende reading post. Stier, de eerste kaart van de Island Time Wellness Deck die er voor jou is uitgekomen, is de kaart klok. Tijd nodig hebben, het neemt tijd in beslag, tijdcirkels, een tijd van healing en vooruitgang. Dan hebben we de kaart van de Romans Angel Deck en daar kwam uit Separation, scheiding. Een tijd apart van jouw partner ligt aan de horizon. Van de Tarot is er voor jou uitgekomen de Kelke 8 en de kaart Gematigdheid. In de algemene energie in liefde voor het aankomende weekend heb jij de Ridder van Staven. Stier. En dus wij gaan kijken. Wat ik voel bij deze kaarten is dat jij... Ik krijg twee verschillende verhaallijnen door. Kan zijn dat je in een relatie zit momenteel. Het kan zijn een relatie waar je nog niet heel erg lang in zit. Maar jij voelt ook nog een verbondenheid met iemand die je wellicht in het verleden hebt leren kennen. Waar je contact mee hebt gehad. Waar je veel passie voor voelde. Misschien vooral seksueel. Dus echt gericht op het passiegedeelte. Misschien heb je degene ook nog niet echt heel goed leren kennen. En is het vooral een kwestie van op uiterlijk vallen. Maar je zit op dit moment in een relatie en je hebt wellicht het gevoel dat je tijd nodig hebt. Er zijn nog gevoelens voor die persoon uit het verleden. En jij voelt dat het beste is om een tijd uit elkaar te gaan. Zodat je kan nadenken over deze situatie. Je wil wel voor jezelf een vooruitgang in jouw liefdesleven. En jij zal jezelf afzonderen met de acht van kelken. Weglopen van deze situatie en het kan zijn dat je al een tijdje zo doorgaat en heel veel geduld hebt gehad, maar dat je deze persoon uit het verleden maar niet kan loslaten. En dat jij naar deze persoon toe uit het verleden wil laten zien wat jij voelt voor hem of haar. En met deze ridder van staven, een hele passionele ridder, dan heb jij misschien het gevoel... Ja, zo snel mogelijk richting die persoon te willen gaan om jouw passie te delen met deze persoon. Het kan ook zijn dat jij inderdaad single bent. Dat jij in het verleden iemand hebt leren kennen waar je contact mee hebt gehad. En dat jij al een hele tijd geduld hebt gehad met deze persoon. Aan het wachten bent op een... totdat deze persoon contact met jou opzoekt. Hij of zij kan bij jou weggelopen zijn, wellicht omdat je iemand anders, omdat je meerdere contacten had, bezig was met anderen. En wellicht is hij of zij daarom weggelopen van deze connectie. Al die tijd ben jij gewoon die passie blijven voelen voor deze persoon. Je bent geduldig geweest. Je bent misschien niet degene die als eerste contact op wil nemen, dus je wacht tot diegene contact opneemt, maar dat gebeurt niet. Dus nu hou je het eigenlijk als het ware niet meer vol en wil jij gewoon zo snel mogelijk contact maken met deze persoon en je wil aangeven wat je voelt voor deze persoon. En met deze ridder van staven, dat is gewoon heel veel passie wat je voelt voor deze persoon. Het kan zijn dat je te maken hebt met een waterteken. Kreeft, schorpioen, vissen.
Het kan zijn dat je te maken hebt met een vuurteken. En dan is hier vooral de boogschutter wat heel sterk naar voren komt. Maar je kan ook te maken hebben met een ram of een leeuw. Dus stier, laat me weten wat voor jou resoneert. Geef een like en abonneer je op mijn kanaal. En dan ga ik verder met de maagd. Maagd. Eerste kaart van de Island Time Wellness Deck is The Runner. De renner, de vluchter. De vluchter in een relatie waarin afhankelijkheid van de ander een rol speelt. Bang zijn voor intimiteit en luisteren naar je ego. Dan hebben we een kaart van het Romance Angel Deck en dat is de kaart Heart-to-Heart Conversations die er voor jou uit is gekomen maakt. Gesprekken van hart tot hart, eerlijk bespreken wat jouw gevoelens zijn ten opzichte van de ander. Van de tarotkaarten zijn de drie van staven er voor jou uitgekomen en de koning van staven. In de algemene energie en liefde voor aankomend weekend voor jou maakt ligt daar de koningin van zwaarden. Wat ik voel bij deze kaarten, het kan zijn dat je te maken hebt met een twin flame, vooral met die runner kaart hier op de tafel. Dus in en uit contact, aan en uit, contact en dan weer een aantal maanden niet en dan weer wel. Dus het kan zijn dat diegene, dat je bijvoorbeeld telefonisch contact hebt gehad met deze persoon en dat het weer 2 maanden dat je niet hoort van deze persoon en dat deze dan weer terugkomt, weer een belletje of een berichtje en zo op en neer. En het is volgens jou tijd om de gevoelens te delen met elkaar en gewoon aan te geven van waar staan we en hoe gaan we verder met deze situatie. Blijft het zo gaan in en uit? Met de drie van staven en de koning van staven heb ik het gevoel dat of jij of jouw persoon is een hele gepassioneerde persoon. Kan ook zijn dat deze heel erg gericht is op het seksuele gedeelte in het contact tussen jullie. Kan iemand zijn die op dit moment op jou aan het wachten is. Dus wellicht heb je op dit moment geen contact met die persoon. Deze persoon is koppig. Wacht af totdat jij de eerste stap zet. Maar met deze koningin van zwaarden als algemene energie heb ik het gevoel dat, mocht het jouw energie zijn, dat jij afstand houdt. En dat jij ook het contact niet opzoekt met deze persoon. En dat je wellicht denkt van, ja, dit gaat nergens toe leiden. En ik ga hier niet mee verder. Met de situatie zoals die tot nu toe is geweest, in en uit, kan zijn dat je daar geen zin meer in hebt en dit ook gaat aangeven naar de ander toe, mocht deze degene naar jou toekomen. Maar dat zie ik hier niet echt liggen, dat er een communicatie zal zijn. Ik zie alleen dat die intentie er is, dat er iemand van jullie beiden heel koppig is, aan het wachten is en wellicht zijn jullie beiden aan het wachten totdat de ander de eerste stap zet. En het kan zijn dat je daarover in je hoofd zet. En dat je nou klaar bent met het ronddraaien in cirkels. En je wil ook een gesprek met de ander, zodat deze situatie beëindigd kan worden of er verder gegaan kan worden met deze situatie. Maar ik zie in het aankomend weekend nog niet echt iets gebeuren voor jouw maagd. Dus neem het zoals het past in jouw situatie. Resoneer dat, dan laat het me weten in de reacties. Geef me een like, abonneer je op mijn kanaal. En dan ga ik verder met de steenbok. Steenbok. Eerste kaart die hier voor jullie is uitgekomen van de Island Time Wellness is de kaart date. Een nieuwe persoon leren kennen, daten, weer terug op de markt komen, jezelf neerzetten als het ware. En het plannen van een date. Tweede kaart is van het Romance Angel Deck en dat is de kaart retreat. Jezelf terugtrekken. Het is tijd om jezelf terug te trekken van de wereld. Van het tarot is er voor jullie uitgekomen
Zes van Pentakels. De Zegenwagen. En in de algemene energie en liefde voor het aankomende weekend. De Hoge Priester. Hierofant. Dus wat ik voel, een steenbok hierbij, is dat je wellicht een. Dat je kort terug hebt getrokken van de wereld, wellicht van familie, van vrienden. Dat je in jezelf gekeerd bent, de situatie hebt overdacht, als het ware. En besloten hebt dat jij weer klaar bent om jezelf op de markt te zetten. Je bent klaar voor een nieuwe relatie en je wil. Een nieuw persoon leren kennen en dat is waar jij naartoe wil en daar wil jij een overwinning in behalen. Je hebt voor jezelf duidelijk gemaakt tijdens deze periode van jezelf terugtrekken, wat zijn mijn waarden en normen, wat wil ik in een relatie. Je bent heel erg verbonden met je intuïtie en met het spirituele wellicht. Wellicht bid jij of vraag je aan het universum, manifesteer je op die manier wat jij graag wil voor jezelf. En daar wil je nu naartoe, die richting wil je op. Je wil een gelijkwaardig geven en nemen in een relatie. En ja, dat is wat je eigenlijk wil uiten naar iemand toe. Dus wellicht ga jij dit weekend, mocht je al iemand in je hoofd hebben, inderdaad aangeven van, nou, ik zie met jou een toekomst. Dit is wat ik wil, dit zijn mijn waarden en normen. En ja, die wil ik graag met jou. Ik wil graag met jou groeien en ik wil dit met jou bereiken. Je gaat in ieder geval je doel volgen. Dus dat is wat ik voel. Het kan zijn dat je te maken hebt met een aardeteken, zoals jij zelf. Dus stier maakt steenbok. Het kan zijn dat je te maken hebt met een kreeft, met de zegenwagen en met de Hoge Priester komt hier weer heel sterk je eigen energie in terug. En dat is de stier. Je eigen energie, dus de aarde-energie, komt hier in terug. Maar de Hierofant is eigenlijk een kaart van de stier. Dus het kan zijn dat je met een stier te maken hebt. Dus dit is wat ik heb, steenbok. Laat me weten of het resoneert. Ik ben heel nieuwsgierig. Dus laat me een reactie achter. Like mijn video. En ja, abonneer je op mijn kanaal. Ik wens jullie een heel fijn weekend en tot de volgende keer. Doei!